Kunst vernield in Oda Park. Venrainaren naar EK. Het is vandaag 12 mei, dit is het Pela Maasjournaal. In Oda Park zijn afgelopen week 6 kunstwerken slachtoffer geworden van vandalisme. Een van de beelden is daarbij onherstelbaar beschadigd. Wie het niet weet, zou misschien denken dat het zo hoort. 5 marmeren beelden van een Hongaarse kunstenaar die op de grond liggen van het beeldenbos. Maar niets is minder waar. Deze kunstwerken zijn slachtoffer geworden van meerdere vandalen die deze zware beelden hebben omgegooid. Daarbij is een van de beelden doormidden gebroken en hiermee onherstelbaar beschadigd. Oda Park weet niet wie de daders zijn. Ja, dat vragen we ons ook af. Wie doet nou zoiets? Je blijft toch af van andermans spullen, zou je zeggen. En niet eens andermans spullen, het zijn ook de beelden van ons allen. Het park is van ons allen en ja, dat doe je gewoon niet, vinden we. Oda Park heeft wel vaker last gehad van vernielingen. Zo zijn de bekende schapen die eerst op de rotonde stonden regelmatig beschadigd. Sira denkt dat het belangrijk is om eens na te denken over hoe we omgaan met onze openbare ruimte. Ja, de maatschappij is heel erg aan het veranderen in alles. Als ik door het centrum van Venray loop, maar hier ook hoor, dan zie je altijd dat jongeren en kinderen in die beelden gaan klimmen. En er altijd opkruipen. En dan denk ik van, het zijn geen wipkippen, is gewoon kunst. Daar moet je gewoon van afblijven. Je mag er gewoon van genieten. Door nu de media op te zoeken, hoopt Oda Park het aantal vernielingen door middel van oplettende bezoekers te kunnen verminderen. Ja, we hopen eigenlijk dat de sociale controle groter wordt. Ik bedoel, hier zijn heel veel wandelaars die genieten van de natuur, die hun hond uitlaten, maar die ook de mooie beelden zien. En we hopen echt dat zij de jongeren of de mensen, wie het ook mag zijn, aanspreken als er iets gebeurt. Het bestuur denkt nu na over of er misschien meer camera's in het park geplaatst moeten worden. Daarnaast is Oda Park bezig om te kijken hoe de 6 beschadigde beelden hersteld kunnen worden. Ik ben nu bezig met een steenhouwer om te kijken van God, hoe kan het gebroken beeld, kan dat nog hersteld worden? Het ziet er niet naar uit, want het ziet er heel dramatisch uit. En hoe kunnen we deze nou gaan bevestigen zonder dat het kunstwerk vernield gaat worden? Want het zijn allemaal bruiklenen. En het zijn geen eigendom van ons, niet van het Oda Park. En of ze bevestigd kunnen worden, we gaan gewoon kijken. Want dat is eigenlijk waar we nu mee bezig zijn. En er zal een takel aan de pas moeten komen om ze weer rechtop te zetten, want ze zijn gewoon zo zwaar. Bastiaan van Dorenmolen en Leslie Barends zijn vandaag vertrokken naar de Europese kampioenschappen fitness en bodybuilding. Die vinden dit jaar plaats in Santa Susana in Spanje. Tijdens het NK een aantal weken geleden werd Leslie eerste in de categorie bodyfitness. Bastiaan eindigde als derde in de redelijk nieuwe categorie mens fysiek. Samen zijn ze nu vertrokken naar de Europese kampioenschappen die 13 tot en met 18 mei plaatsvinden. Voor Leslie wordt het alweer de 4e keer, Bastiaan gaat voor het eerst. Ze vinden het beide moeilijk om in te schatten hoe hun kansen zijn. Je weet niet wie er naast je staat, dus dat is altijd de vraag. Ja, voor mij wordt het de eerste keer. Ja, pas op de Nederlandse kampioenschappen ben ik derde geworden. Dus de jongen die eerst is geworden naast mij, die doet ook mee. Dus ja, wie weet. Maar ik heb er alles aan gedaan om in mijn beste shape te komen, dus we gaan het zien. Je gaat ervan uit dat alle kampioenen van elk land daar staan. Dus ze zijn er gewoon allemaal goed. Het niveau is gewoon heel hoog. En ik hoop gewoon op mijn best daar te staan die dag. Nu gaat het goed en die dag moet het allemaal maar bij elkaar komen. En dan, we gaan het zien. De sport is de afgelopen tijd steeds populairder geworden. Dat merken Bastiaan en Leslie ook aan het deelnemersveld. Toen ik net begon met deze sport stond ik in Nederland voornamelijk met 3 mensen op het podium. En nu hebben we zelfs in mijn klasse 2 lengteklasses. En daar staan we dan met 7 mensen per klas of zo. Dus in totaal 15 deelnemers. Dus dat is wel echt, het gaat wel vooruit. Heel erg. Is dat ook voor de mannen zo? Ja, wat ik doe is dus mens fysiek. Dat is eigenlijk nog niet zo gek lang. Dat is eigenlijk meer toegankelijker. Dan gaat het ook meer om je uitstraling en je uiterlijk en niet echt het hele grote gespierde. Dus voor heel veel jongens is dat best wel een leuke opstap en haalbaar. Dus ja, dat is wel booming, zeg maar. Dus het podium staat goed vol altijd. De afgelopen weken is het stel nog bezig geweest met de laatste voorbereidingen. En dat was behoorlijk pittig. Ja, we hebben al een aantal wedstrijden achter de rug. Dus eigenlijk is het nou een beetje behouden.
Maar ik ben blij dat het zo meteen er voorbij is. Ja, want? Ja, het vergt best wel veel van je lichaam. En ja, je voeding is natuurlijk ook heel belangrijk. Dus ja, het is niet dat je echt zegt van nou, vol energie zeg maar. Dus even nog het laatste weekje en dan is het afgelopen. Even weer genieten. En is het die laatste dagen nog wel een beetje gezellig bij jullie thuis? Ik kan me voorstellen dat het best heftig is natuurlijk. Oh, nou ja, weet je, we zijn het al zo lang gewend en het is een beetje ons ding. Dus op zich, ja, ik vind niet echt dat ik daar iets van merk of last van heb dat we echt op dieet zijn. We laten elkaar gewoon met rust als het nodig mag zijn. Maar voor de rest, nee, het gaat wel prima. Pas ons goed aan. Goed team. Nee, maar dat gaat wel goed. Super. De wedstrijden van Bastiaan en Leslie zijn aanstaande zaterdag. En tot zover dit Pelemaasjournaal. Deze uitzending wordt herhaald tot en met woensdag 6 uur 's avonds. In verband met Hemelvaart is er maandag weer een nieuwsjournaal. Weer of geen weer, bij ons is het altijd vakantieweer. Aankomende nacht koelt het af naar zo'n 8 graden. Morgen overdag is het droog en vrij zonnig. Er verschijnen enkele wolkenvelden. 'S Middags wordt het maximaal 20 graden. Ik wens u nog een hele fijne avond en graag tot maandag.